Een hele goede middag op deze woensdag. Het is 27 mei. Leuk dat je meekijkt naar een nieuwe weekvlog. Ik ben klaargemaakt. Ik heb telefoon gehad van de woningbouw. Ik mag het boven helaas niet dichtmaken. Dat waren we eigenlijk van plan. Omdat we eigenlijk ook iets wilden maken dat de katten ook een beetje buiten konden lopen. En dat ik de laatste tijd een beetje last had dat mensen dus dode plantjes voor mijn deur zetten. Dat mag helaas niet. Dus dat gaat hem niet worden. Dus... ja, dat viel even tegen. Ja, weet ik niet. Weet je, het is niet anders. Maar ik ga wel proberen gewoon daar dat dingetje neer te zetten. Ik kan hem s'nachts altijd daar binnen halen. En dan maar even kijken. Maar ik moet toch even wachten tot de Action Shop nog opgenomen is. Dat ga ik maandag doen, want dan kan ik hem ook inrichten. Verder heb ik gisteravond lekker televisie gekeken. Beter laat dan nooit. Ik heb daarna de vlog even verder afgemaakt. Want ik moest wachten op de databos die pas om 10 uur kwamen. Dat was ook wel weer erg leuk. Ik heb naar Rex gekeken en naar Gossip Girl. Ik had eigenlijk nog geluk, want de opname van Rex stond er niet goed op. Dus ik had hem even op YouTube opgezocht. En daar had ik eigenlijk geluk mee, want de televisie die het kastje ging updaten. Dus ik had ook niet kunnen kijken via het kastje, want ik wist wel dat er een update kwam. Maar die was dus er al. Ik heb wel nog een pakketje binnen, want ik had koortjes besteld voor mijn... mijn zonnebril, dat is nu tegenwoordig heel erg een hype en ik vond dat ook leuk. Ik heb allemaal folders en die is dus binnen. Die zal ik eens even met jullie uitpakken. Ik hoop dat dit met één hand lukt. Even kijken hoor. Ik had het bij Lucardi gedaan. Dan had je van het weekend korting. Oh ja, dit moet wel lukken. Morgen komt mijn... wacht even, ik ga het even openmaken. Morgen komt mijn bezoek weer, wou ik zeggen. Dit is het. Het zit in een leuk zakje. Is wel leuk gedaan. Stikketje even openmaken. En ze komen morgen natuurlijk voor de wc. Waarom gaat het niet zoals ik het wil? Ja, dus. Ik heb twee kleuren. Ik heb allereerst een zilveren. Deze waren 4 euro, maar hij is goedkoper. Het is gewoon met hele kleine dingetjes eraan. Ik wil weer even lenzen bestellen en dan weer meer lenzen gaan dragen. En deze kun je dus gewoon dan aan je zonnebril hangen. Dat geeft een superleuk effect. Dat is allereerst een zilveren. Ik heb ook gelijk een gouden. Want ik vind het wel leuk om te combineren. Omdat ik mijn riem heb ik ook een goud. En het is gewoon precies dezelfde. Maar dan een gouden. Je ziet heel veel nu de Ibiza-stijls. Maar ik vind het toch leuk om het wat minimaler te houden. Ik vind het idee gewoon super leuk. Maar ik hoef niet zo opvallend met heel veel kraaltjes. Dus ik heb gewoon twee basic koortjes besteld. En ja, AliExpress heeft een stuk goedkoper. Maar ja, als ik het nu op AliExpress bestel, is de kans dat ik ze in de winter een keer binnen heb vrij groot. Dan heb ik er niks meer aan. Dus ik dacht, nou, ik ga het gewoon hier doen. Superleuk. Is bezorgd met DHL. Is goed gegaan. Ik baalde daar eerst een beetje van. Ik dacht, ja, ik hoorde laatst best wel veel slechte verhalen over de DHL. Maar het is goed gegaan. Dus dat was deze. Ik zal even kijken of de prijs nog op staat. Ik geloof het niet echt. Dit is de retourbon. Oh, 3,19 euro. Dat is waar. De zilveren was nu 3,19 euro. Er ging 20% korting vanaf. En de gouden was 3,12 euro. Dus nou ja, 3 euro. Weet je, normaal 4 euro per stuk. Weet je, zo duur is dat niet. En geloof 2 euro verzend kosten. Maar ik was er wel blij mee. Ik ben er wel blij mee. Ik vind ze echt super leuk. Ik ga nu de woonkamer even doen. Want die is lekker aan de beurt. En ik ga jullie daarbij zetten. En dan... ga ik daarna denk ik nog even bullet journalen. Maar in ieder geval nu de woonkamer. Ik heb nu toch een scrunchie ingedaan. Want ik wilde toch een beetje een wat strakkere staart. Dat knotje was het ook niet helemaal. Maar ik heb hem er gewoon twee keer omheen gedaan. Het gaat op zich wel prima. Alleen het eruit halen is vaak een beetje pijnlijk. Omdat het niet zo heel erg lekker zit. Dat ik vaak wat haar mee trek. Het is nu wel weer wat zonniger. Het is heel gek weer. Het is zonnig, niet zonnig. Het is een beetje frisjes. Dus daarom heb ik ook lange mouwen aan. Ik ben wel een beetje, ik merk wel dat heel veel t-shirts bij mij ook zweten. Dus ik denk dat ik voor net de zomer toch eventjes kijk of ik nog een ritje Primark kan doen. Die is ook weer open. Maak even nog wat zomershirtjes, want ik heb er eigenlijk niet zo heel erg veel. Dit is eigenlijk, ja weet je, dit is dan zo'n shirtje die eigenlijk, het is eigenlijk zo'n halve. Het is eigenlijk zo'n buikshirtje. Voel ik er niet zo heel veel voor om echt het zonder shirt te dragen. Ik bedoel, daar voel ik me niet echt zeker voor. Maar goed, weet je, op zich kan dit ook prima voor thuis. Maar
Ja, het leuke is natuurlijk als je er gewoon dit eigenlijk niet op aan hebt. Of gewoon een wit hemdje eronder. Maar ja, weet je, ik vind het voor nu wel dikke prima. Ik ga jullie erbij zetten, want ik ga wat doen. Een schoon huis verder. Inmiddels is de ventilator hier weer aan de land en is het ineens toch weer heel erg zonnig. Dus het is toch best wel warm geworden. Maar alles is wel weer schoon. Ik heb nog even gebullet journal, maar daar heb ik jullie dan verder niet bij gezet. Maar het is wel weer lekker. Even alles weer lekker fris. Het is hier natuurlijk altijd even de vraag hoe lang duurt het. Ik ga denk ik ook morgen even mijn sloffen in de kast leggen. Want eigenlijk heb je die niet meer nodig. Ik had ze nu toevallig eventjes aangedaan omdat ik... Niet over de natte vloer wilde lopen, maar op zich heb je het gewoon niet meer nodig. Omdat het gewoon echt al de zomer ingaat. Het is natuurlijk nog geen zomer, het duurt nog een maandje. Maar je gaat toch richting het warmere weer. Dus ja, ik ga proberen of ik die gewoon in de kast kan leggen netjes. Dus ja, productieve middag. Morgen dus de wc maken. 2:15 komt mijn coach. We hebben om 3:00 dus videogesprek en even boodschappen doen. En dan ja, is dat het ook alweer. Vanavond kijk ik Steenrijk, Straat Arm en Hart in Actie. En natuurlijk Rex en Gossip Girl. Ik moet even een artikel schrijven en de vlog inplannen. En dat is het ook eigenlijk wel. Verder niet heel bijzonder. Dus gewoon lekker rustig aan. Straks lekker douchen. Lekker tasjes vanavond. Dat is ook altijd wel lekker. En gewoon lekker relaxed. Dus ik zou bij deze zeggen, ik zie jullie morgen weer. Want ik ga verder toch niks meer doen. Dus tot morgen. Een hele goede middag op deze donderdag. Het is 28 mei. Ik ben klaargemaakt. En mijn toilet doet het weer. Het was echt een kleinigheidje. Het was het wissendraam wat kapot was. Waardoor die dus eigenlijk niet meer heel snel volliep. En op zich, ja, ze kon natuurlijk niet eerder komen vanwege de corona. Ja, kijk, weet je, omdat ik... Als ik alleen ben, dan vind ik het niet zo heel erg, weet je wel. Als je dan een keer toevallig wat korter achter elkaar naar het toilet moet, dan neem je het wel voor lief. Dan weet je gewoon, oké, je kan even niet doortrekken. Maar zoals laatst, toen Nathalie er ook was, en dan willen we toch met z'n allen even voordat we nog weggaan, wil je even met z'n allen naar het toilet. En dat ging dus niet, want dan ja, spoelt hij niet snel genoeg door, dus dat was wel vervelend, maar... Het is weer gefixt. Het was echt nou nog geen 10 minuutjes werk. Hij keek er even na, haalde de bovenklep eraf. Water eraf gehaald, dat dingetje eraf. Nieuw dingetje erop. Water terug aansluiten. Deksel er weer op en het was klaar. Het was echt zo gepiept. Dus, nou ja. Eigenlijk een kleinigheidje, maar goed. Dat wat dat kan veroorzaken, maar dat was fijn. Dus ik heb weer een fijn toilet nu die het weer goed doet. Gisteravond heb ik lekker televisie gekeken. Ik heb even Steenrijk Straat Arm gekeken en Hart in Actie. En dat vond ik wel weer heel erg mooi. Ik vind het toch altijd best wel aangrijpend. Vooral sommige verhalen. Ze hadden nu ook iemand die was eigenlijk heel erg ziek. Die had kanker. En die hadden ze in december nog maar 48 uur gegeven om te leven. Uiteindelijk is hij dus naar een hospice gegaan en is hij in die 2 weken tijd weer heel erg opgeknapt. En die was dus nu nog steeds gelukkig in leven. Alleen de chemo lag nu natuurlijk stil vanwege corona. En eigenlijk, ja, ze konden niks omdat hij ook in de risicogroep viel. En ze konden heel erg genieten van een fietstocht. Dus ze kregen dan 2 elektrische fietsen. Hadden een heel fietstochtje uitgezet met... hadden twee mannen die hadden een kledingzaak. En dan kwam die man heel graag winkelen. Hadden ze gewoon een rekje gemaakt met kleding waarvan hun dachten dat er in zijn stijl viel. Mocht die kleding uitkiezen. En hadden ze iemand bereid gevonden die...
een gerecht had gemaakt. Maar gewoon allemaal in weilanden. Dus wel gewoon allemaal eigenlijk heel veilig. Dus dat was heel erg mooi. Ja, het is gewoon wel een mooi programma. Daarna heb ik Gossip Girl gekeken. Rex, de vlog is ook online gekomen. Ik heb een bericht geschreven. Dus dat was mijn avondje, niet bijzonder. Ja, ik ga zo meteen even stofzuigen. Ik heb even een van de kleding in de wasmachine zitten. Want er had een van de katten opgespuugd. Dus die zit erin. Die ga ik zo even aanzetten. Ja, gewoon even de stofzuigen door. Ik denk even wat was opruimen. En dan komt mijn coach straks weer. En dan hebben we om 3 uur weer therapie. Dus vanuit huis trouwens nog steeds. Dus dat is voor nu de planning. Niet heel bijzonder. Maar ja, een beetje basic. Ik heb dit shirtje aan. Ik voel korte mouwen toch nog een beetje fris. Ik dacht, nou, dit is wel lekker. Toch een beetje luchtig. Dus we doen het er maar mee. Ik ga nu even kijken. Ik ga nu even stofzuigen. En even kijken of de was droog is. Ik weet niet of ik hier ergens bij kan zetten. Maar ik ga het wel even zien. Ik ga nu in ieder geval eerst even de dingetjes hier doen. Dat het hier netjes is. Was is opgevouwd, moet alleen nog terug in de kast. Alleen, dat gaat nu even niet, want dan moet ik naar boven. En dat ga ik nu even niet doen, want dan gaat kleine Mickey ook naar boven. Die lag net al heel erg lekker bij mij te knuffelen. Ik heb wel een hele schattige foto gemaakt. Maar ik laat liever even de trap omhoog, maar dat kan van het weekend. Ik zal even een foto pakken. Zo lag ze bij me. Onder het kleedje. Ze had mij gewoon van het kussen geduwd. Nu moet ik even wachten tot mijn bezoek komt, maar die appt al dat ze iets later zou zijn. Dus ik heb wel vandaag voor het eerst weer mijn ballerina's aan. Ik draag natuurlijk niet zo heel vaak schoenen, maar ik heb ze nu aangetrokken. Dus dat is wel fijn. Maar ik ga even wat drinken. En ja, dan ga ik gewoon wachten tot ze er is. En dan ook straks even de spullen klaar zitten om te gaan videobellen. Dus dan zie ik jullie wel weer als ik terug ben van de boodschappen. Want verder wordt het niks. Zo, ik ben weer thuis. Katjes zijn nu even aan het eten. Ik heb de boodschappen binnen, wat ik hier zo even laten zien. En nou, was allemaal goed. Ik had nu gewoon met videobellen heb ik mijn laptop gestreamd met de Apple TV. Zodat kon mijn coachie kon gewoon meekijken met het gesprek. Alleen we konden haar dus niet echt horen. Althans, ik kon haar horen, maar niet, degene die aan de andere kant van het beeld zat. Maar goed, het ging allemaal wel goed. Het is ook zo allemaal wel goed gelukt. Maar waarschijnlijk gaan we zo ook voorlopig door op die voet. Omdat de reis, het kost best wel veel tijd, zeg maar, om daar continu heen te gaan. En ik moet nu nog één hoofdstuk. Ik moet nu nog één dingetje doen van het autismeboekje. Dit is er al uit. Dus we zijn heel snel erheen gegaan. Dus het is ook niet zo'n dik boekje. Maar dat is allemaal positief. Dus ik ga... Dat ga ik gewoon nog eventjes doen van de week. En dan zijn we daar ook weer klaar mee. Het was best wel druk met boodschappen doen. Ik heb wel even lekker mijn dingetjes kunnen halen. En ik moet wel even een lijstje maken. Want ik moet even iets halen. Nou ja, ik ga jullie daar volgende week wat meer over vertellen. Ik kan daar nu even niet zo heel veel over zeggen. Volgende week vlog wordt het jullie allemaal duidelijk. Want... ik loop met iets rond en ik kan jullie er nog niks over vertellen. Volgende week. Ik hou het spannend. De katten zijn eenmaal uitgegeten, zo te zien. Bij de kaart, wat was weer de shampoo was 2 euro. Ik heb even de Oriel & Care weer gehaald. Voor de pluizige, droog en pluizige haar. En nu was ik voor 6 euro klaar. Dus voor 2 pakjes. Dus nu weer... ik heb weer Oil & Shine. Oh, ik heb hier oil. Kijk. Het is zo lastig allemaal, maar goed, maakt niet uit. De boodschapjes. Ik heb een fles cola. Allereerst. Ik heb inpakpapier, kwam ik tegen bij de Lidl. Altijd handig om te hebben.
Ik heb eventjes weer van die enkels dingetjes. Dit is van die sokjes. Die waren nu een euro. Want ik ben weer into de ballerina's. En vind ik het fijn om onder mijn broek te dragen. Ik heb een fles Cassis. Ik heb Energy. Ik heb spekjes. Wacht, dat ding eruit halen. Ik heb twee zakken aardappelschijfjes. Ik heb een siliconen tube voor ijsblokjes te maken, want die had ik nog niet. Ik heb schaafvinkjes. Ik heb twee keer boontjes. Ik heb snijboontjes voor maandag. Ik heb een shootje voor straks, want ik maak broccoli. Ik heb hier chocomel. Oh. Ik heb nog frikandellen in de aanbieding. Zak tat. Ik heb hier de tat voor mijn eigen merk van de Plus gehaald. Ik heb hier de broccoli. Ik heb bakboter. Ik heb citroenspul voor de schnitzel. En ik heb als laatste nog op toiletpapier, want Lidl heeft het momenteel niet. Ik ga dit even opruimen. Vanavond kijk ik SBS6 gestalkt en meester Frank Fischer. Volgens mij is het allemaal herhaling. Maar ja, dat weten we. Ik heb Gossip Girl en ik heb Klem. Daar heb ik zin in. Ik ga foto's bewerken. Verder niet heel bijzonder. Ik ga nu even wat te drinken. En dan ga ik lekker onder de douche en dan ga ik straks koken. En dan ga ik genieten van mijn avondje. Want het was een eleverende dag. Maar oké, morgen hebben we weer het normale ritme. Dus dat is goed. Dus ik zie jullie bij deze gewoon morgen weer. Een hele goede middag op deze vrijdag. Het is 29 mei. Ik ben klaargemaakt. En mag ik even de aandacht vestigen op dit fantastische oogschaduwpaletten. Die ik heb gebruikt. Het is een paletten van nog geen 5 euro. En ik ben helemaal enthousiast. Ik ben gewoon helemaal lyrisch. Het gaat om dit oogschaduwpaletten. Het is dat Fab Nude oogschaduwpaletten. Die van de Action vandaan komt. Met deze kleuren erin. Maar echt. De pigmentatie is geweldig. Wauw. Het is gewoon bizar dat dit zo goedkoop paletten is. En dat die zo goed is. Dat je soms een paletten. Bijvoorbeeld van Catrice of Essence, die zijn de laatste tijd in de jaren wel wat meer gestegen. Ze zitten soms zelfs boven de 5 euro, dus op zich nog wel low budget hoor. Maar dan kan de kwaliteit soms zo tegenvallen. En dit is een palette van de Action mensen, daar hebben we het over. Maar wat freaking fantastisch, echt waar. Ik kan er bijna niet over ophouden, maar ik ga het wel doen. Ik heb wel een beetje een donkere lipkleur op, maar ik heb er gewoon eentje gepakt en ik vond het ook wel leuk. Vandaag is de slaapkamer aan de beurt. Heb ik wel even zin in. Lekker mijn bed verschonen. Want hoor, daar ben ik zo aan toe. Gisteravond heb ik gekeken naar de laatste GTS-T. De zomerstop is nu begonnen. Omdat ze natuurlijk niet meer verder konden opnemen met corona. Je kon ook merken, er was nu geen cliffhanger. Dus het is nu ook niet. Ik zit nu niet met de hele zomer met de vraag. Nee, niet weer hoor je kort. Hoe loopt dit af? Want ja, op zich weet je, het liep wel spannend af. Maar als je weet dat als corona niet was geweest, was dit gewoon doorgegaan en was dit niet de cliffhanger. Dus op zich, ja, het is niet iets waar ik de hele zomer blijf afvragen van hoe loopt dit af. Ik ben wel heel erg benieuwd wanneer het weer gaat starten. Dat is nog niet bekend. Omdat ze gaan nu binnenkort wel weer opnemen. Dus dat is op zich goed nieuws. Ik zit hier met Tijgertje. Maar die zit al een beetje weer in pestmodus. Steeds pootjes uitsteken en zo. En hier ook helemaal lekker naar dit kleed. Want ik had dat kleed gewassen. Omdat daar ook was gespuugd. En toen kwam ze bij me op schoot zitten straks. En ze rook gewoon helemaal lekker naar het kleed. Oh, lekker naar wasverzachter. Ik heb ook naar gestalkt gekeken. En naar de meester Frank Visser. Ja, dat waren beide herhalingen. Dus ja. Ja, dat weet je gewoon. Ik hoor een ambulance. Die klinkt wel heel dichtbij. Even kijken. Oh, hij gaat weer dat straatje in. Dat... Oh, hij is er ook al. Dat is nu al een paar... Ja, het heeft nu alweer even een aantal weken tussen gezeten. Maar het is nu al... Twee keer eerder gebeurd dat de ambulance zo dichtbij hoorde. En dan keek ik en dan gaat hij elke keer hetzelfde straatje in. Ja, ik vind dat toch wel best wel ja, apart. Maar hij was er ook al. Dus zoals je hoort hem niet meer. Ik heb ook nog Gossip Girl gekeken. En daarna heb ik Klem gekeken.
mooie serie. Het is nog wel een beetje inkomen, want ik heb nu pas 2 afleveringen gehad. Dus ik kan er nog niet zo heel veel over zeggen. Maar ja, op zich vind ik het wel een leuke serie. Oh, je komt even snuffelen. Ja, er zitten allemaal dingetjes op mijn gezicht. Heb ik mijn geurtje wel opgedaan? Ja, heb ik gedaan. Het is niet zo'n heel geurtje wat je heel erg super erg ruikt. Dus vandaar dat ik even moest ruiken. Nou ja, ik heb wat foto's bewerkt. Het is niet helemaal afgekomen. Daar ga ik vanavond even mee verder. Want vanavond heb je eigenlijk niet zo heel veel. Je hebt wel de Kijkbuis Kids en die music quiz. Maar ik denk dat ik ook eventjes om 8 uur help mijn mannetje klussen ga kijken. Dat had ik opgenomen. Maar goed, dat is vanavond. Ik moet ook eventjes mijn nagellak nog afhalen. Want het ziet er niet meer uit. Het ziet echt heel lelijk uit zoals je kan zien. En deze ook. Oh, dit is zo verschrikkelijk. Hij heeft weinig zin om dit scherp te stellen. Maar zometeen dus de slaapkamer. Daar ga ik jullie bij zitten. Dus ik ga even stofzuigen. En dan ga ik lekker de spullen klaarzetten. En dan gaan we dat maar eens even lekker doen. Want daar heb ik zin in. Dan wil ik morgen even de wasmand leegruimen. En probeer ik deze was die hier te hangt ook even op te ruimen. Want er kan er ook weer wat nieuwe was in. Maar goed, dan ga ik nu even mee beginnen. Dus ik zet jullie bij de slaapkamer heel gewoon bij. En ik ben klaar. Heerlijk. Schoon slaapkamer, schoon bedje. Blijer kun je me niet maken. Groente net afgehaald. Ik zit nu even lekker te chillen. De katjes hebben net gegeten. Dus ik ben echt heel erg blij. Het is een goede dag. Ja, lekker bezig geweest. Muziekje erbij aan. En dan gaat schoonmaken voor mij altijd gelijk een stuk beter. Dus dat was heel fijn. Ik ga nu nog even lekker relaxen. Straks lekker douchen. En eten. En dan vanavond kijk ik denk ik dus even zoals ik eerder zei. Help mijn man eens klussen. Ik heb volgens mij een hele rode neus. Maar ik had een beetje een loopneus. Dus dan wordt het automatisch wat roder. Ik kijk vanavond de Kijkbuis Kids. Ik zal nog wel een stukje van die muziekquiz. Denk je voor de muziek kijken. Maar ik moet ook nog de video in elkaar zetten. Ik moet nog even wat foto's verder bewerken. De blogpost moet nog geschreven worden. Dus ja, eigenlijk gewoon een avondje voor YouTube en een blog bezig. En om te slecht televisie kijken. Dus dat wordt het ook niet heel veel bijzonders. Ik ga wel weer lekker Klem verder kijken. En ook Gossip Girl. Ik ga nu de morgen ook weer zien, want mijn batterij is nu leeg. Dus die ga ik op de oplader doen. En ja, ik zou bij deze zeggen tot morgen. Een hele goede middag op deze zaterdag. Het is 30 mei. Ik ben klaargemaakt. En vandaag is voetsdag. Ik heb weer heel erg last van mijn ilt. En ik moet er echt wat aan doen. Ik heb besloten om straks een voetenbadje te nemen. Ik heb zo'n voetenbad en ik heb daar wat allerlei dingetjes voor. Zal ik straks even jullie laten zien. En dan wil ik dat doen terwijl ik bullet journal. Dan kan ik gewoon daarna eventjes uit het voetenbadje en mijn voeten even goed veilen. Dan kan ik even mijn voeten ook scrubben en dan
hoop ik dat ze zacht zijn. Ik heb ook nog een voetenmasker liggen. Maar dan moet ik even kijken of ik die bij passende sokjes kan vinden. Anders zou ik die ook nog kunnen gebruiken. Want het is echt drama met mijn voeten weer. Dat wild doet zozeer. En ik haal er gewoon echt altijd heel veel van af. Maar ik doe het vaak als mijn voeten droog zijn. En dan weet ik ook wel dat het prima zou kunnen na het douchen. Maar dat vind ik dan toch iets minder prettig. Omdat je dan weer met al dat stof zit. Dus dan ga ik liever even in een voetenbadje. Dus dat is eventjes wat ik wil doen. En even de was in de kast doen. Want dat vind ik ook wel even belangrijker. Want dat staat ook zo opgestapeld. Dus verder niet heel veel bijzonders. Gisteravond lekker televisie gekeken. Ik heb even Help Mijn Man Is Klusser gekeken. En ik heb gekeken naar Kijkbuis Kids en een stukje van Thank You For The Music. Vond ik iets minder omdat dat met Soendels is. En ik ben niet echt fan van Soendels omdat ik haar gewoon heel druk vind. Daarom vond ik het leuk dat het nieuwe seizoen zou starten. Maar dat kon dus niet in verband met corona. Maar daar zit Danny de Munk in plaats van Soendels. Dat vind ik iets fijner. Ik kwam echt de liefste foto ever tegen. Ever. Nou ja, het was gewoon een hele lieve foto. Even kijken op mijn profiel. Ik had hem gedeeld. Ik kreeg die als herinnering. Even kijken hoor. Kijk. Hoe lief. Dit is Tijgertje toen ze echt nog baby was. Ze sliep tussen de laptop. Deze foto is genomen op 30 mei 2013. Dus toen was ze echt nog klein. Dus ze is alweer 7, hè? Ja, dan was je nog klein, hè? Nu ben je alweer groot. Toen was je ook heel schattig toen je klein was. Je bent nog steeds schattig, hè? Ik heb wel echt een fantastische micellair water. Die was ik even aan het proberen. Daar komt dinsdag een review van online. En dat is deze. Dit is de Garnier Micellair water met roze water erin. Hij is voor de doffe en de gevoelige huid. Neemhuis. Hij ruikt echt heel erg lekker. Hij reinigt je gezicht en verwijdert je make-up en geeft je een stralende glow. Maar je kunt je ogen ermee doen, je lippen. En je kunt, er zit 400 ml in, dus er gaan 200 handelingen ongeveer uit. Hij is echt geweldig. Als je op zoek bent naar een goede micellair water, kan ik je hem aanraden. Want mijn huid, ik was sowieso wel fan van micellair water van Garnier. Ik heb er een aantal al getest. Die bevielen echt super goed. Maar hij maakt ook echt gewoon alles heel goed schoon. Want wat ik heel vaak merk is dat ik bij bijvoorbeeld micellair water van het eigen merk nog heel vaak mascara onder mijn ogen heb zitten. Of een oogpotloodje. En dat was met deze gewoon. Was ik gewoon echt helemaal goed schoon. Echt geweldig. Ook de geur die er van afkomt. Gewoon heel aangenaam. Ik heb gisteravond verder Kostjekul gekeken en Klem. Dat was mooi. Ik heb wel de postbode gemist. Want mijn nieuwe schoenen zouden worden afgeleverd. En dat is dus niet gelukt. Dus die moet ik ophalen donderdag. Helaas. Normaal zetten ze het ook heel vaak hier voor de deur. Maar dat hebben ze nu niet gedaan. Het ligt echt aan wie je hebt. En er hoeft er niet voor getekend te worden. Maar dat was een beetje jammer. Ik had namelijk sneakers besteld van Bjorn Borg. Die waren bij het Kruidvat online. En die wilde ik vorig jaar al heel graag hebben. Toen was ik te laat. En nu zag ik de actie weer. Toen heb ik ze besteld. En ja, ik hoopte dat ze binnengekomen zouden zijn. Maar het is dus niet. Ik ga even stofzuigen. Dan ga ik even wat spullen pakken. Ik wil ook even mijn oorbellen weer. Kom eens even, muis. Oh, moment. Zo. Ik wilde even mijn oorbellen even ook schoonmaken. Die wil ik weer in. Want ik vind het nu alweer lang genoeg geduurd met niet in hebben. Dus dat ga ik even doen. Maar ik ga eerst even stofzuigen en de was even in de kast doen. En deze eraf halen. Dan kunnen we van de week weer nieuwe was wassen. Hier een beetje opruimen en dan denk ik dat ik jullie met bullet journal erbij zet. En ik laat jullie sowieso even zien wat ik voor mijn voeten ga gebruiken. Oké, het is de spullen. Ik heb hier een voetencreme voor hydraterende voeten. Ik heb mijn tabletje. Ik heb mijn shawl. Ik heb hier ook mijn kopjes. En het voetenbadje. Ik kan alleen de voetenscrub niet vinden, dus ik ga gewoon een beetje scrub erop doen. Maar nu eerst dit maar even klaar zetten en dan ga ik ondertussen even bulletje. Dus dat gaan we ondertussen maar eens even doen.
zo helaas niet heel veel gevlogd, want het kaartje was vol. Dat had ik dus niet in de gaten. Dus ik heb wel iets gefilmd nog met de telefoon, maar niet heel veel. Mijn voeten voelen heel lekker aan nu. Ik heb echt een tijdje in mijn badje gezeten. Ik heb ze het ook even geveld, toen heb ik ze even gescrubt. En ze voelen wel heel erg lekker zacht aan. Dus ik ben heel erg benieuwd hoe lang dit zacht blijft. Ik moet wel zeggen dat het echt wel heel erg fijn voelde. Ik zou hier gewoon meer de tijd voor moeten nemen. Ik weet, ik zal nooit van die mooie zachte voetjes krijgen die je in de reclame ziet. Hoeft ook niet. Voeten hoeven ook niet perfect te zijn. Ik heb ook niet zo heel veel met voeten. Ik vind het eigenlijk meer raar. Maar nu je toch richting het mooie weer gaat, je straks misschien weer meer je slippers wil aantrekken, vind ik het wel fijn als je voeten een beetje representatief eruit zien. Althans vind ik zelf. En ik had gewoon heel erg veel last van mijn eeuw. Dus alles een beetje op Padhuisstraat in Den Haag. Ja, even stil, Siri. Dus op zich, weet je, ik ben tevreden voor nu. Het was wel fijn. Dit hoeft echt niet elke week, maar misschien één keer in de maand als ik het gewoon eens doe. Ik had het ook echt te lang niet gedaan, een voetenbadje. Ik heb het hier volgens mij nog nooit gedaan, in dit huis. Ik woon hier al 2 jaar, dus ik zie hoe lang het geleden is. Ik ga nu nog even lekker relaxen. Vanavond ga ik de film De Lift kijken die ik had opgenomen. En even Flikker Rotterdam, die ben ik wel vergeten op te nemen. Dus die ga ik terugkijken. Mijn oorbellen zitten nu in een bakje met alcohol, dus die kan ik ook weer in doen vanavond. Wel even mijn teennagels lakken en ik ga vanavond gewoon weer Gossip Girl en Klem kijken. En ik denk alvast wat voor de vlog doen. Wordt verder niet echt een bijzondere avond. Lekker relaxed, maar goed, dat maakt niet uit. Ik ga jullie dan morgen ook weer zien, want ik ga nu verder toch niks meer doen. Een hele goede middag op deze zondag. Het is vandaag 31 mei. Ik heb net even dolletjes uit de kattenbak gevist en nu zit ik even op de bank. Ik heb de ventilator aan, maar eigenlijk is het nog best fris. Het is niet super warm vandaag. Ik weet niet eens hoeveel graden het is. Ik zal eens even kijken. Nou, 21, maar het is wel overwegend bewolkt. Nou, is niet zo heel erg. Vandaag eigenlijk even de foto's. Ik had eigenlijk niet heel veel op de planning, maar ik heb bedacht dat ik misschien eventjes mijn koelkast kan schoonmaken, want die heeft ook al een tijdje geen beurt gehad en dat zou ik eigenlijk wel even op het balkon kunnen doen. Mickey zit boven, die is een beetje miauwerig. Mickey! Ik hoor de boven klieren. Ik hoop dat ze nu naar beneden komt omdat ik riep. Stijgertje loopt hier ook ergens rond. Oh, Mickey zit hier. Waar staat het je dan? Nou, die loopt hier ook wel ergens rond. Kom maar. Ja, wat is er? Wou je ook even in beeld? Dus bij de rest een rustig dagje. Gisteravond heb ik gekeken naar De Lift. Die film had ik opgenomen van de week en die heb ik dus even gekeken. En ik heb hem al zo vaak gezien en toch snap ik nog steeds niet wat er nou precies met die lift aan de hand is. Dat er iets niet goed is, dat is duidelijk. Maar wat er nou mee mis is... Ik zei het nog tegen mijn moeder ook, want die zat ook te kijken. Ik zeg, nou, na al die jaren begrijp ik nog steeds niet wat er nou precies met die lift aan de hand is waardoor hij dit doet. Want het is ook eigenlijk alleen maar de middelste lift die raar doet. Dus ik heb het nooit begrepen. Maar goed, het was wel even leuk om te zien. Ik heb daarna even nog Flikker Rotterdam gekeken. En gisteravond gewoon ook nog weer Gossip Girl en Klem. En... ja, het is wel echt een goede serie. Het is wel een aanrader als je van dat soort series houdt. Het is een beetje duister wel, maar ook, er zit ook best wel veel spanning in. Dus ja, ik hou er wel van. Ik heb al even aan de vlog gewerkt gisteravond. Dus ja, het was een productief avondje. Maar nu gewoon lekker op de bank. En dus even wat dingen doen. Ik denk niet dat ik jullie vandaag echt erg bij ga zitten. Want nee, ik heb niet echt heel veel spannends om te doen. Ik ben een beetje buikpijn, maar goed. Het hoort er nou eenmaal bij. Dus ja, ik ben wel blij dat die was er al in de kast heeft. Want hier is ook alle was weg. Oh, moet ik wel goed filmen. Dat is moeilijk. Nou ja, jullie hebben al gezien dat er in ieder geval geen was meer hangt. Kan ik mijn weer even nieuwe was erin doen. Ik moet wel even weer een van de kleden even in de wasmachine doen. Die zit er al wel in. Die moet ik even aanzetten. Maar voor de rest doe ik het een beetje rustig aan. Misschien dat ik jullie nog even laat zien wat ik ga fotograferen. Maar ik ga eerst eventjes met die koelkast aan de gang. En daarna ga ik foto's maken. Dus dat is even de planning. Ik ga even stofzuiger heen doen. En dan ga ik even mijn dingetjes doen.
Zo, de koelkast is schoon. Ik heb nu de afwasmachine. Of de afwasmachine, die heb ik helemaal niet. De wasmachine draaien. Ik heb even wat spullen gepakt om foto's te maken. Maar boven moet ook weer flink schoongemaakt worden. Want ik kwam alweer spin tegen. Wat ik dit keer ga proberen is de Brow Combo Pro van Catrice. Ik heb hier een 3D Derby Look Stick. En ik heb een oogschaduwpaletten van Revolution in een donut. Dus ik ga even mijn jipje aanzetten. Ga ik even foto's maken. En dan is dat ook weer klaar. Dus dat ga ik nu maar even doen. Zo, ik ben klaar. Foto's zijn gemaakt. Alles is weer lekker opgeruimd. Ik ben even aan de gang geweest voor mijn geheime project. Maar goed, daar kan ik jullie dus nu niks over vertellen. Dat vertel ik jullie van de week eventjes als het kan. Ja, eigenlijk nog best wel productief en het was prima. Ik heb nu dat kleed in de wasmachine zitten, die is aan het centrifugeren. En ja, ik ga nu nog even lekker relaxen. Vanavond kijk ik... Ik weet eigenlijk niet eens wat je op vier hebt, want ik heb ook niet gezien of die quiz weer... Of je weer Holland tegen België had eigenlijk. Ik ga eens even kijken hoor. TV-gids. Ik heb echt werkelijk waar geen idee wat erop is. Oh my god, ik zie gewoon dat ze Jane the Virgin uitzenden. Waar zag ik dat nou? Ik zag het net ergens. Nu zie ik het niet meer. Je hebt wel Holland tegen België. Ik denk dat ik dat ga kijken. En het zijn net mensen ga kijken. En vanavond heb ik weer Gossip Girl en Rex. Ik moet wat aan de foto's doen. Ik probeer nog wat aan de vlog te doen. Maar het wordt verder gewoon een lekker televisieavondje. Dus niet bijzonder. Straks even lekker douchen. Ik heb een schnitzel eruit gehaald. Dus die ga ik eten. Dus dat is verder de planning. Dus ik ga jullie dan bij deze ook morgen zien. Want ik ga nog even lekker relaxen. En dan vanavond lekker meer dingen doen. Dus ja. Dat wordt het voor vandaag. Een hele goede middag op deze maandag. Het is 1 juni. De make-up zit erop. Dus dat is mooi. Het is vandaag tweede Pinksterdag. En 1 juni is natuurlijk de dag dat de terrassen open mogen. Ik hou mijn hart een klein beetje vast. Ik vind het best wel spannend. Ik heb er zelf natuurlijk niks mee te maken. Maar ik kan me voorstellen dat als jij een terrasmens bent en de terrassen mogen open, dat je er graag gebruik van wilt maken. Maar ik ben heel erg benieuwd hoe dit zich allemaal gaat vormen en of het heel erg druk gaat worden. Ik zal het vanavond in het nieuws gaan zien. Maar ik ben toch altijd nog wel een beetje bang voor de tweede coronagolf. En ik hoor nu ook van steeds meer winkels dat ze alweer een beetje maatregelen laten gaan. Bij Albert Heijn is het ook al bijna niet meer verplicht om een mandje en een... karretje te nemen. Ik hoorde van mijn moeder dat bij hun bij de Kruidvat het ook eigenlijk al wel een beetje afzwakt. Dat ze weer alle paden gewoon in konden. Dat het niet meer zo afgezet was. Dus je merkt wel dat heel veel winkels het ook al wel weer een beetje laten gaan. Ik ben toch wel heel benieuwd van hoe gaat dit zich uiten. Het is ook best wel warm. Het is volgens mij 21 graden. Of warm. Nou ja, het is gewoon zonnig. Ik zal eens even kijken hoeveel graden het is. Ja, het is ook gewoon echt terras weer, natuurlijk. Oh, heeft hij er weer moeite mee? Oh, muis! Oh. Nu kom ik er helemaal niet meer in. Hé, het duurt even. Het is 23 graden zelfs. Ja, jij krijgt de telefoon tegen je hoofd. Ja, sorry muis. Gisteravond heb ik Holland tegen België gekeken en het zijn net mensen. Gossip Girl en Rex, ik heb even wat foto's bewerkt. Ik heb de vlog nog een beetje verder gemaakt. En dat was het ook eigenlijk verder niet heel bijzonder. Vandaag op de planning de video opnemen en even bullet journalen. Dus dat is het dan ook wel. Ik had gisteravond een mega dik spin in het huis. Ik zat te eten. Ik keek een beetje omheen en hij zat hier. Hier tussen. Ik dacht, nee. Gadverdamme, dit is al de derde, hè. Ik had natuurlijk gisteren had ik er een boven. Van de week had ik er ook al eentje hier. Ik dacht, nee. Dus die heb ik maar eventjes het huis uitgejaagd. Dus, maar dan krijg ik gelijk de kriebels als ik zo'n beest zie. Dus dat vind ik zo vies. Maar ja,
blijkbaar vinden de spinnen het in dit huis leuk. Je merkt echt dat het lente is. Je merkt echt dat de spinnen weer aantrekken. En oh, als ik ook mijn schuur open doe, jongens, echt verschrikkelijk. De spinnen lopen je tegemoet. Het is zo verschrikkelijk. Maar goed, verder eigenlijk ook weinig te melden. Niet heel veel bijzonders. Behalve dat we even gaan stofzuigen, want het is hier weer heel erg stoffig. En er liggen weer overal stofplukken. Dus dat gaan we even doen. Ja, met je mooie oortjes. Vind ik zo leuk, hè, die plukjes op muizenhaar oortjes. Jee, je hebt lieve plukjes, hè. Daarom was je bijna ook muisje pluisje, omdat je pluisje oortjes hebt. Ja. Ik zou trouwens eigenlijk een verkeertje, als ik bij de extra kom, een keer zo'n handschoen moeten halen. Want die schijnen heel goed te werken. Ze hebben van die handschoenen, daar kun je je dieren mee aaien. En dan komen dus alle losse haren los. Kruisvat en trekpleister hebben ze ook vaak gehad. Dan zijn ze nog een eurotje of 8. Maar volgens mij zijn ze bij de Action een stuk goedkoper. En dat schijnt heel goed te werken. Dus dat zou ik een keer kunnen proberen. Maar goed, ik ga nu even stofzuigen. Dan ga ik de video opnemen. Zet ik jullie bij het bullet journalen er wel eventjes bij. Maar ja, voor de rest zal het niet heel veel bijzonders worden vandaag. Dus dat is voor nu de planning. En daar ga ik aan beginnen. Was ik bijna vergeten te vertellen. Ik heb mijn nagels gedaan. Dit kleurtje. Het is een beetje nude-achtig. En dat is dus dit lakje. Nog steeds uit de collectie van Disney. Dit is de CL2 Leading Lady. Ik ga zo trouwens wel eventjes proberen of ik de camera goed kan afstellen. Dat hij echt met de autofocus werkt. Want daar heb ik nog steeds een beetje moeite mee. Ik heb op YouTube wat video's gekeken. Maar die zijn allemaal Engels en die begrijp ik dus echt niet. Dus dat is een beetje lastig. Maar ik ga het weer zo goed mogelijk proberen. Maar nu eerst maar eventjes stofzuigen. Zo, de video die staat erop. Het ging allemaal vlotjes. Ik ga even wat dingen alvast opruimen. En dan kunnen er wat dingen naar boven. En dan ga ik even bullet journalen. Maar ik ga eerst even wat drinken. Want ik heb een beetje een droge mond van al praten. Maar ik ben tevreden. Dus ik ga dit even opruimen. En dan gaan we wat doen. En dan ga ik er hierbij zitten. Ik ben klaar en ik wil jullie even een kleine sneak peek geven. Want ik had dus onder andere bij de Action dit handige doosje gekocht voor de AirPods. En dit werkt echt geweldig. Echt ideaal. Haakje eraan. Shoplog komt dus zaterdag online. Ja, ik vond het eigenlijk best wel lekker. Het is eigenlijk best wel een productief dagje geweest. Shoplog ging er ook vrij snel doorheen. Dus dat was ook wel fijn. Ik hoop dat het allemaal goed is gegaan en nog even lekker geknutseld. Dus ja, ik ben wel tevreden. Ik ga nu nog even lekker relaxen. En ik ga vanavond kijken. Ik weet er alles van. Het is een quiz die komt dan in plaats van GTST. Vond ik vorig jaar al super leuk. Dus ik was heel blij dat ze het weer op tv gingen brengen met een nieuw seizoen. Het is wel opgenomen in coronatijd. Dus ik ben heel benieuwd hoe ze het gaan doen. Het is helaas wel van maandag tot donderdag. Dus dat is wel jammer. Ook heb ik weer Chateau Meiland en Man bijt hond. Vind ik ook best wel grappig eigenlijk. Die XL versie. En vanavond eventjes mijn artikel schrijven. Boterberg voor het artikel van morgen. Dus dat is de planning. En natuurlijk kijk ik Gossip Girl en Rex. Straks lekker douchen en even eten. En dan daarna ook lekker op de bank. Ik verder niet zo heel veel meer.
Maar ik vond het wel een lekker dagje. Dus ja, een goede tweede Pinksterdag gehad. Het is ook iets bewolkter. Ik vind het heerlijk. Ik word er blij van. Ik blijf de video's opgenomen, want ik wilde het al elke keer doen. En ik dacht, nee, want het kan nog niet. Want hij kan nog niet online. En nu ben ik echt heel blij dat ik hem heb opgenomen. Want ik kan mijn spulletjes ook gaan opruimen. Daar had ik nu niet zo heel veel zin in. Dus dat ga ik van de week gewoon even lekker op mijn gemakje doen. Ik ga jullie dan morgen weer zien, want ik ga nu niks meer doen. Gewoon even lekker relaxen. Dus ik zou bij deze zeggen, tot morgen. Een hele goede middag op deze dinsdag. Het is 2 juni. Ik ben klaargemaakt. En ik ben in een zomerse outfit. Ik moet zeggen, ik heb het zelfs een beetje fris. Ik heb voor het eerst een kort broekje aan en een hemdje. Omdat het dus 28 graden is. En ik dacht, dit gaat zo warm worden. Maar ik heb het nu gewoon met de ventilator aan een beetje fris. Maar dat vind ik niet erg, want ik heb het liever fris dan warm. Ik heb wel de gordijnen dicht zitten in verband met de zon. Ja, het beste was geweest waarschijnlijk om ook je op mijn rolgordijn dicht te laten zitten. Maar dan heb ik helemaal geen licht in dit huis. Hé, dat doen we niet. Dus dat heb ik maar niet gedaan. Ik moet zeggen, het is volgens mij één dagje dat het zo warm is. Ik zal even kijken wat er morgen op de planning staat. Morgen is het weer 24 en geeft nu ook aan bewolkt. En morgen is het niet zondag, donderdag, vrijdag, zaterdag. Regen, zondag ook regen. Oké, we krijgen de komende dagen dus regen. Dat vind ik op zich niet erg. Helemaal nu het natuurlijk speelt met het watertekort. Er is natuurlijk een oproep van Vitens uitgegaan over het watertekort. Dat eigenlijk in bepaalde delen van het land je niet mag sproeien. En je ook geen zwembadjes mag vullen. Nou is dat natuurlijk best wel lastig. Want stel je hebt net plantjes gepoot. Je wilt gewoon dat je plantjes niet doodgaan. Ik heb dat zelf ook. Kijk, ik spray ze of ik gooi er gewoon wat water in. Ik hoef niet te sproeien. Maar als je echt een grote tuin hebt, dan wil je gewoon sproeien. Zwembadjes snap ik ook wel heel erg goed. Dat mensen toch nu voor een zwembad kiezen. Er vliegt hier wat. Oké, dat moet straks even uit huis. Omdat je natuurlijk eigenlijk niet op vakantie kan. Ja, je mag in het binnenland op vakantie. Ik geloof dat het in het buitenland wel weer wat meer mogelijk wordt. Maar het kabinet heeft ook gezegd, liever niet. Hè. Probeer het dan gewoon in september te doen als het dan kan. Dus ik snap ook wel dat mensen nu zeggen, ja, ik ga gewoon lekker zwembad kopen en ik ga die lekker vullen. Het gaat dan vooral natuurlijk om de grote zwembaden. Ja, ik vind het een beetje dubbel, want weet je, aan de ene kant denk ik, je kan beter in één keer een groot zwembad vullen, dan dat je een badje wat je elke dag moet verschonen met vers water. Want dan heb je het één keer, dat bedoel ik die zwembaden waar een pomp in zit en waar je chloor in doet. Vroeger hadden wij thuis ook altijd van dat soort zwembaden. Wij hadden altijd zo'n groot zwembad in de tuin. Dat was echt heerlijk, want wij gingen ook nooit op vakantie. Nou ja, zwembad gingen we eigenlijk ook nooit heen. De laatste keer dat ik ben wezen zwemmen was ik geloof 24, 25. Zoiets. Dus dat was echt al heel lang geleden. 3 of 4 jaar geleden dus. Nou, dat kan wel kloppen, ja. Dus ik snap de keuze wel, want je wilt aan de ene kant, ja, je wilt ook wat afkoeling. En aangezien je niet echt op vakantie kan en het zwembad, daar ga je denk ik nu ook niet zo heel snel heen. Zwembaden zijn geloof ik wel weer open, alleen als je tot 13 jaar mag je lekker vrij zwemmen, mag je vrij spelen, mag je van de glijbaan, allemaal hartstikke leuk. Maar ja, ben je boven de 13 jaar, mag je alleen maar baantjes trekken. Ja, dat is even leuk, maar dat ben je op een gegeven moment ook zat. Althans, ik. Kijk, als ik zou gaan zwemmen, wil ik ook van de glijbaan. Ja, ik ben zo'n persoon die van glijbanen houdt. Dus ik snap ook wel dat mensen nu zeggen van ja, hè, de intree van een zwembad is vaak toch best wel prijzig. Dat ze dan zeggen, ja weet je, ik zet liever thuis een zwembad in mijn tuin neer. Waar ik bijvoorbeeld bij de Action een paar van die opblaasbare beesten haal. Of een luchtbed. En ik ga daar lekker op dobberen. Omdat ik naar een zwembad ga waar ik niet zo heel veel mag. Omdat je weer met die 1,5 meter zit. Ja, en als je gewoon met je eigen gezin in een zwembad gaat, dan telt die 1,5 meter niet. Dus dat is natuurlijk een stuk makkelijker. Dus ja, het is een beetje dubbel allemaal. Dus ja. Maar we hopen eigenlijk dat het watertekort gewoon snel opgelost wordt.
Gisteravond lekker televisie gekeken. Ik heb Chateau Meiland gekeken. Was weer heel grappig. Ik heb daarna Man met Hond XL gekeken. Ik heb Gossip Girl gekeken. En ik heb Rex gekeken. Dat was allemaal gewoon basic. Ik heb aan mijn foto's gewerkt. Voor vandaag het artikel. Ik heb mijn artikel van gisteren heb ik online gezet. Dus eigenlijk gewoon lekker een basic... basic avondje. Ik heb lekker dat quizje gekeken. Vond ik ook weer super leuk. Ik moest wel weer even inkomen. Omdat ik weer even dacht, oh ja, hoe zat het ook alweer? Maar dat was snel. Dus dat was super leuk. Nu is op de planning, zoals elke dinsdag, de douche, de katbak en de gang. Dus dat is eigenlijk voor nu de planning. Ik moet wel zeggen dat ik onwijs bij mijn gezicht afsteek met de rest van mijn lichaam. Want kijk eens hoe wit ik ben. Een zelfbruinertje zal niet meer staan. Ik heb dus ook een heel basic broekje aan. Die heb ik vorig jaar bij de Lidl gekocht. Dit is dan een roze. Ik had ook een grijze. Die wilde ik eigenlijk aan. Die kon ik niet vinden. En ik heb gewoon een hemdje aan. Die komt ook van de Lidl. Ja, ik vind het voor nu wel prima. Maar ik ben dus altijd zo wit als een pier. Dus ja, ik ga nu even beginnen met de kattenbak. Ik had trouwens, ik weet niet of jullie het al verteld. Ik had dus zaterdagavond mijn oorbellen weer ingedaan. En toen begon ze zondagavond weer ontzettend op te zetten en pijn te doen. Ik had ze er dus al uitgehaald. En ik had dus een beetje op Google gekeken en toen kreeg ik hele enge verhalen. Ik weet het, je moet niet op Google kijken, maar het is zo makkelijk iets. Het is vooral bij mij bij mijn tweede oorbelgaatje en hij zit er al jaren. Maar ik las dus verhalen dat mensen ze erin hadden laten zitten en dat ze er zo ingegroeid waren dat er een ontsteking zat, dat ze dus dat eruit moesten laten snijden. Tigertje en Mickey, ophouden nu. Dus dat vond ik eng. Dus toen had ik ze eruit gehaald, maar toen las ik later ook weer dat hij dan toch een beetje, dat hij dan dicht kan groeien, terwijl het normaal eigenlijk niet zo zou moeten zijn in kraakbeen. Dus ik had het even in de groepsapp erover. Dus Nathalie zei, nou ik zou ze gewoon weer indoen. Je kunt ze er altijd nog weer uithalen mocht het echt erg worden. En elke dag draaien en gewoon even goed schoonmaken. Ik heb helaas geen Sterilon. En dat heet volgens mij tegenwoordig Dettol. Eigenlijk zou ik even Sterilon moeten halen donderdag. Zodat ik het even goed kan schoonmaken. Ik probeer nu gewoon elke dag te draaien. En er ook zo min mogelijk aan te zitten. Maar ik vind het wel heel vreemd. Want ik heb het echt sinds een tijdje dat tweede oorbelgaatje het een beetje afstoot. Echt heel vreemd. Maar ja. Ik heb ze er nu wel weer in zitten. Ik hoop dat het nu goed gaat. En ik hoop dat ik ze er nu in kan laten zitten. Want ik voel me echt heel kaal zonder oorbellen. Maar goed, ik ga nu eventjes een muziekje aanzetten. Ga ik de dingen doen. Dan heb ik jullie alleen weer even bij zitten bij de douche. Want het is gewoon het makkelijkst. En dan gaan we maar eventjes lekker aan het schoonmaken. Want dat is wel even nodig. Katjes hebben net gegeten. Ik heb het uiteindelijk toch wel warm gekregen met poetsen. Maar dat had ik ook wel een beetje verwacht. Meestal is dat wel zo. Dan heb je het eerst heb je het best wel fris. Maar nu is het toch wel warmer geworden. Maar goed. Ik ga zo de bakjes van de katten opruimen. Want ja, ze hebben het op. Lekker bezig geweest. Groente staat klaar. Nou ja, de douche heb je kunnen zien. De kattenbak is lekker schoon. De gang is weer schoon. Ik heb nog even wat schrijfwerk gedaan voor het bullet journal. Ik was even voor mijn mus moest ik wat dingen doen. Dan heb ik nog even twee verhaaltjes voor geschreven. En ja, toen was het tijd om de katten te voeren. Vanavond kijk ik beter laat dan nooit. De quiz natuurlijk. En de datables. En die komen nu om 8:50. Dus die neem ik even op. Die kijk ik dan naar beter laat dan nooit. Het vervelende is dat net een stukje van mijn nagel is afgebroken. Dus ik heb hem even geveld en even bijgewerkt. Maar hij heeft niet heel veel zin om scherp te stellen, zie ik wel.
Dus dat. Vanavond verder nog eventjes mijn blogartikel schrijven. Weer foto's bewerken. Ik wil de vlog nog even afmaken. En dat is het ook eigenlijk wel. Gewoon ja, lekker relaxed. Straks lekker eten. En verder is het gewoon lekker een rustig avondje. Morgen is het dan een wat, ja, als het goed is, een wat minder warme dag. Dus, nou ja, verder deed ik het prima. Ik ga bij deze dan ook de weekvlog afsluiten. Ik hoop dat hij nu wat korter is dan de laatste tijd. Want hij is de laatste tijd natuurlijk best wel lang. Dus ik heb nu er wat meer op gelet om hem proberen wat korter te maken. Maar dat zie ik dus vanavond tijdens het editen. Ik wil je in ieder geval weer heel erg bedanken voor het kijken. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je gratis abonneren. Het kan erop het knopje met mijn gezicht drukken. Maar ook op mijn kanaal zelf. Daar kun je ook het belletje aan zetten. En dan krijg je een melding zodra een nieuwe video online komt. Vond je deze video leuk? Zou ik het leuk vinden als je een duimpje omhoog wilt doen. En ik zou zeggen voor nu. Ik zie je bij de volgende video. Doeg!